Welkom dames en heren. Het is de week 4 van januari. The week of, and this is for the WATERMAN, WEEGSCHAAL en tweeling. Oké, WATERMAN, WEEGSCHAAL en tweeling. Je hebt mee te maken met een player. Een player is iemand die lovebomb mensen gaat rond met multiple mensen en vertelt dat ze zijn verliefd en future fake. Future fake is creëer some sort of a future met iemand waar je weet dat het gaat niet lukken, maar je wil gewoon deze persoon even uitspelen, oké? Nou, whatever de issue en de situatie is, ik zie maandag, dinsdag, some sort of informatie is boven water gekomen over het verleden. Nou, ik zie dat iemand zit met verdriet over een situatie. Oké, some sort of a news komt voor iemand. En iemand zoekt innerlijke kracht. Iemand recognized that some sort of a network that I of zij is connected with was niet goed voor de voorbereiding voor ze. Oké. Dinsdag, woensdag, de waarheid komt uit over een player. Mensen is nou van op de hoogte hoe een player some sort of a new start uit krijgen in het verleden. Mensen krijgen inzicht dat deze persoon, deze man is gewoon een player. Deze man gaat met multiple mensen, create multiple illusion, hou multiple mensen, is altijd love bomb. Oké, deze persoon gaat rond en love bomb vrouwen. Dus maandag, dinsdag, een netwerk komt to een eind. Ik zie dat een watermanvrouw is zeer verdrietig. Deze watermanvrouw is echt verdrietig. Dus sommige van jullie is connected met de watermanvrouw. Sommige van jullie have some sort of a connection met de watermanvrouw. Deze watermanvrouw is echt verdrietig. Whatever the issue, de situatie is. Deze watermanvrouw recognize that a man is a player. En wat is gebeurd? Deze deze vrouw is nou van op de hoogte over some sort of a conflict. Deze visgrave of scorpion behind some sort of a connectie. Omdat deze visgrave of scorpion recognize who a player have. Dus daar is iemand dat zit iemand te love bomb. Maar deze visgrave of scorpion wil de connectie behind her. Omdat deze visgrave of scorpion recognize that deze person is a player. Oké, deze person zegt wat hij denkt dat hij of zij wil weten. Maar sta niet achter wat hij of zij zegt. Oké. Dus woensdag, de energie van de zon. Mensen, er is een groot beoordeling aan de dame. Deze dame, geheim is nou boven water gekomen. Daar is echt some sort of geheim dat de dame heeft gehouden. Deze jonge dame is tussen de leeftijd van 25 en 45. Nou, deze dame was op zoek naar some sort of a nieuwe start. Maar mensen is nou achtergekomen dat deze dame is niet echt kosher. Oké. Deze dame wacht op some sort of informatie, maar mensen is nou aan het uitzoeken van informatie over deze jonge dame en recognize dat deze jonge dame is een fox. Oké. We weten niet zeker wie is deze persoon. Dus het heeft mee te maken met iemand dat jullie have some sort of a connection met. Want donderdag, vrijdag, het is echt een dame van een, dat is, ik ken een buitenlandse dame, ik ken iemand dat relocate, weet je, want je ziet de rijden. En mensen zien dat deze dame is een fox. Oké, deze dame is niet oprecht en niet eerlijk. Oké, de energie van de 10 van zwaarder, heel veel informatie komt uit dat deze dame sprak de waarheid niet. Oké. Dus donderdag en vrijdag krijgen mensen inzicht, some sort of a communicatie leven op. Dat een jonge dame is een fox. Een jonge dame zit chaos te creëren. Zonder dat er is wat aan de hand. Oké, deze dame communicaat dingen dat was niet gebaseerd op feiten. Oké, deze dame
have some sort of a issue mentally, oké? Deze dame ziet dingen dat is niet daar. Dus ja, daarom heb ik altijd die kaart hier uit. Want als ik het even echt lezen, dan jullie snap het helemaal niet. Vanwege doordat daar zoveel informatie dat komt binnen. Dus deze kaarten zijn gewoon helpmiddelen, oké, om te vertellen. Want als deze kaart was niet boven, zou jullie niet weten over welke dame is het, oké. Dus communicatie, verdriet voor een jonge dame, oké. En deze jonge dame collaboreer with a group of mensen om te werk tegen een andere persoon. And somehow mensen recognize wie deze person is en wat. Dus deze person is nou op wacht op some sort of informatie. En de informatie, mensen recognize dat de informatie wat deze dame hebben doorgegeven of aangelegd is niet gebaseerd op feiten. Oké, mensen recognize dat daar zijn andere informatie dat deze dame heeft niet opgegeven. Deze dame creëert some sort of an illusion dat was niet gebaseerd op fact. Dus verdriet is here and some sort of informatie. Verdriet is here. Some sort of a communicatie en verdriet voor deze dame. Ik zie de WATERMAN weegschaal of tweelingvrouw. Some sort of a verdriet. Omdat whatever de geheim dat deze persoon heeft gedragen is now out. Oké. En de reden is dat, dames en heren, soms je wil op één weg, maar soms is niet je weg te lopen. Oké. En ik zie dat is een situatie waar deze persoon is zoiets als de universe willen blog of richt deze persoon in een andere richting. Vanwege doordat ja, mensen recognize dat deze persoon zal niet goed. Ja, het is echt raar. Dus wees voorzichtig. Ik ken voor jullie of ik ken voor iemand in je leven. Oké, omdat die is nou van op de hoogte dat hoewel deze jonge dame is nou verdrietig. Omdat some sort of informatie komt maandag, dinsdag. Voor sommige van jullie is maandag, dinsdag. Maar voor sommige van jullie is donderdag, vrijdag. Dat die recognize dat deze jonge dame spreekt niet de waarheid. Het is een persoon tussen de leeftijd van 25 en 45. Dus verdriet voor deze jonge dame in deze week. Deze jonge dame zit nou na te denken en ja, is verdrietig over de situatie en zit nou na te denken, wat nou? Want whatever the issue is, deze jonge dame, oké, het heeft iets mee te maken met some sort of a rise, some sort of a beoordeling over een situatie, oké. Dus this week is heel raar voor jullie lookmensen, omdat jullie lookmensen hebben mee te maken met een player. Jullie lookmensen hebben mee te maken met een visgreep of scorpion person. Deze visgreep of scorpion person is echt verdrietig, omdat deze visgreep of scorpion person is nou van op de hoogte wat jullie mannen, dat is een speler heeft gedaan. Dus there is some sort of a verdriet voor een visgreep of scorpion vrouw, oké? En de zon, het heeft mee te maken dat deze jonge dame was op zoek naar some sort of a new start. And so it says, deze player probeert jonge dame some sort of a new start te geven, oké? Maar mensen zitten de puzzle in elkaar te zetten. En recognize wie zijn deze mensen en de netwerk en de connectie.
Want deze mensen zijn niet kosher. Dus iets is nou boven water uitgekomen over een man. Oké, en deze player kan best wel. Jullie look mensen of deze player is iemand anders. Oké, ik ga even stiekem. Zie wie is deze player. Wie is deze player? Ik ga stiekem kijken voor jullie. Wie is de player? Omdat mensen nou recognize how deze player gaf meerdere vrouwen some sort of a new start. Oké, dus mensen recognize dat daar is een man dat gaf meerdere vrouwen some sort of a new start. Oké, it's like deze man gaat in connectie met verschillende mensen. Wie is deze man? Laat ons zien, wie is de player? Wie is de player? Wie is de player? Wie is de player? Work. Celebration. News. Conflicts. Over legal documents. Ja, iemand heeft problemen. Ja, WATERMAN, ja. Dus jullie dames hebben some sort of a problemen. En ik zeg dat jullie dames krijgen some sort of a news dat is niet echt positief. Jullie dames is niet blij met de nieuws dat jullie krijgen. Het heeft mee te maken met some sort of a legalities. Dus jullie dames hebben some sort of a news gekregen en is daar niet blij over. Wie is de player? Yeah. There is some sort of a geheim surrounding, some sort of a, this is the moon in WEEGSCHAAL, okay? And there is a player can a fish, crave of scorpion, a crave person, okay? That's a crave person, mensen don't recognize it's surrounding a crave person and some sort of a legal documents. Dus the player can maakt niet uit welke zodiac zijn, maar mensen zitten te opzoeken informatie over deze player en deze player achtergrond of zo. Oké, dus wees voorzichtig. Vanwege dat whoever deze player is, mensen is nou van op mensen nou bekijken deze persoon, oké? En hebben informatie over deze persoon, wat deze persoon zit om te doen. En jullie dames komen in aanraking daarmee. Dus communicatie leveren op, some sort of informatie. Dat sommige van jullie dames was niet van op de hoogte en niet geholpen voor dat soort of situatie. Dus verdriet is hier. Dus ik hoop dat dit helpt. Namaste.